Kees, als je dit nu ziet, dat elkaar, dat werd ook al iedereen, zeg maar, publiek al geroepen. Dus het is toch wel belangrijk om dat weer vast te stellen. Ja. Nou, de eerste twee, dat is natuurlijk helder en daar staan we allemaal achter en dat is ook begrijpelijk. De laatste hebben we in de voorbereiding, Willem de Ruiter is er denk ik niet meer. Nee, die willen. Maar hebben we ook met Willem over gesproken van, er zijn natuurlijk vrijheidsbeperkingen, niet alleen Zweedse banden en afzondering. Het gaat, dat hebben we vandaag ook meegemaakt, gaat over honderden dingen, van voedsel tot naar televisie kijken, et cetera. En dat laatste, we hebben met Willem ook gezegd, ja, moet je nou zeggen, geen enkele Zweedse band, geen enkele afzonderingsruimte, geen holding, dit niet meer, nooit meer een deur op slot. Dan ga je er ook regels van maken, hè? Dan gaan we het op zo'n manier weer aanpakken. Maar het is veel inspirerend om met elkaar te zeggen, we hebben de overtuiging, hè, dat je cliënten als mens moet behandelen, net zoals we zelf behandeld willen worden. En dat is onze overtuiging. En die overtuiging kun je altijd achteraan gaan. Creatief zijn, allerlei dingen aanpakken. En dan leidt het ook nooit tot kramp, want dat is niet iets waar je kramp van krijgt. Je krijgt kramp als je iets moet en als het allemaal in regels wordt gevat. Dus ik vind het veel inspirerender om te zeggen, wij hebben met z'n allen, en dat heb ik vandaag ook gehoord, de overtuiging dat we cliënten als mens willen behandelen. Dat was gisteren ook tijdens de cliëntenbijeenkomst, dat ze zeiden van, ja, ik wil als mens behandeld worden. Dat vinden we allemaal, iedereen die hier in de zaal zit. En daar wil je achteraan gaan. En of het nou met eten is, of tv, of de deur op slot, of holding, of afzondering. Als dat nou je drive is, dan krijg je ook geen kramp. Want dat is niet iets wat opgelegd moet worden, maar wat in jezelf moet zitten om te willen veranderen. En dat is wat ook alle sprekers hebben aangegeven. Dus zo wil ik het. We moeten met elkaar de ambitie hebben, de wil en ook de ethische overtuiging dat je mensen niet achter slot en grendel moet zetten en dat mensen hun eigen leven moeten kunnen bepalen. En daar is volgens mij geen kramp bij. Tenminste, ik weet niet wie daar kramp van krijgt, maar ik denk heel weinig mensen. Dus we gaan niet tellen, we gaan geïnspireerd aan de slag, creatief, et cetera. Dankjewel. Dat was over de eerste drie. Mogen wij de tweede drie op het bord? Laat ze even op je inwerken, Kees. Staat hier nog iets waar je van slag raakt? Nou, dat middelste is wel echt een thema. Ik heb ook in een van de workshops gezegd, wij hebben met de inspectie, dan gaat er iets mis. Iemand valt van de trap of iemand krijgt een toeval op de fiets. En wat we de laatste tijd gemerkt hebben, en Daniel zit hier, die dat soort werk doet met Joke van Kerkum, dat als wij kunnen laten zien, we wisten dat hij epilepsie had en dat hij een keer van de trap zou kunnen vallen. Maar we hebben met ouders besproken en we hebben dat in het ondersteuningsplan opgenomen, dat een bewust genomen risico was, omdat hij heel graag op dagactiviteiten daar wilde blijven werken, hebben we nooit een probleem. Als zoiets gebeurt en we hebben er geen goed verhaal bij, dan hebben we een probleem. Dus het is niet zo dat de organisatie, en dat zul je bij mij ook nooit ontmoeten, als we goed hebben nagedacht en er gebeurt iets verschrikkelijks, dan zal je daar nooit op afgerekend worden. Maar we moeten wel nadenken met familie en omgeving over wat voor risico's we willen nemen. En we moeten in die probeerruimte risico's nemen. Dat moet gewoon. Anders krijg je hele slechte zorg met beperking van mensen. Dus dat is echt, wees niet bang dat je afgerekend wordt, maar bespreek het wel met elkaar. En ook met ouders. En dan hebben we nooit problemen. Okay. Dankjewel. Reactie op de tweede. Nee, we krijgen er niet meer dan zes. Dit is de opbrengst van de meest voorkomende antwoorden. Al die antwoorden worden geclusterd. Die uitkomsten nemen we mee naar morgen. Die uitkomsten gaan ook onderdeel maken van het verslag. Dan zullen we ongetwijfeld ook nog een selectie van de tweet en alles in doen. Dat krijgen jullie ook nog terug. En dan gaat de voorbereidingsgroep die deze week ook organiseert, die gaat met die resultaten ook weer binnen Hirdlo aan het werk. Daarmee hebben we nu drie vormen van uitkomst afgetikt. We hebben de film, voor degenen die snel willen weten wat er aan de hand was. We hebben de digitale opbrengst in tweets en in stellingen. En we hebben straks ook nog een mooi verslag. Maar een conferentie rond je niet alleen maar af door te zeggen wat de opbrengstkanalen zijn. Een conferentie, het was een mooie conferentie volgens mij, vraagt ook nog een inhoudelijk slotwoord. En Kees, je bent er de hele dag bij geweest, je bent in workshops geweest. Vanuit jouw verantwoordelijkheid voor de zorg, ik zou het wel aardig vinden als jij eens een paar slotoverpeinzingen had. Van wat heeft deze dag nu met je gedaan? Wat zijn beelden die je gezien en gehoord hebt? Of misschien heb je nog wel gezegd, ik heb nog eigenlijk dingen waar ik opnieuw nu over moet gaan nadenken na vandaag. Nou, ik moet over heel veel dingen nagedenken. Ja, ik ben ten eerste enorm trots dat er zoveel mensen zijn en dat jullie al dit werk doen en dat er al zo verschrikkelijk veel bereikt is. En
Ja, ik vind het een schitterende club mensen. En ook als ik alle workshops en alles wat ik gezien heb, ja, daar vind ik echt, heb ik echt bewondering voor. Dus, en ik heb in zo'n dag dan begint dat 's morgens vroeg en dan krabbel je wat op wat ik meegemaakt heb. En ik loop even, het zijn 10 punten en dan is deze lange dag voor jullie ook een einde. Dan gaan we iets drinken en dan gaan we weer verder. Gisteren was ik bij de cliëntendag, dus dat neem ik in mijn gedachten eventjes mee. Ik vond een van de mooiste momenten van de dag was Menno hier. Die Ronnie Dierendonk, die ken ik al 10 jaar, die toch eigenlijk nooit meer een fout maakt op dit gebied. Maar hij zei eventjes, Ronnie, ik ben ook hoog niveau. Hè? Want Ronnie, die zette hem toch ook nog eventjes ietsje buiten de normale wereld. En hij zei, ik ben ook hoog niveau. En dat vond ik een heel bijzonder moment. En dat gaat eigenlijk, dat was gisteren ook echt een thema, meerdere cliënten in Wekerom, die zeiden van, ik wil als mens behandeld worden en ik ben net zo'n mens als jullie. En dat was echt een thema wat bij heel veel cliënten naar voren kwam. En ja, ik denk dat dat belangrijk is, dat je in de spiegel moet kijken. En we hebben ooit met de regio-directeuren een spiegel ondertekend van, wij gaan voor net zo vrij als jij en voor vermindering vrijheidsbeperking. En dat was bewust een spiegel. Dat je ook kijkt van, zou jij zelf willen dat je deur op slot gaat? Zou jij willen dat als je in een rolstoel zat, dat hij op slot ging, hè? Dat hij even op de rem, en dat je de hele middag maar op één plek kon zitten? Hè? Want dat gebeurt op heel veel plekken nog. Hè? Of zou jij willen dat je geen derde kopje koffie mag, et cetera? Dus kijk in de spiegel en kijk naar jezelf. Dat is ook wat cliënten zeiden. Natuurlijk is dat belangrijk dat je met z'n allen die overtuiging hebt, dat we er geen regels van gaan maken met straffen als je wel een Zweedse band gebruikt, et cetera. Het gaat om dat je die wil hebt om het te veranderen. En het is, dat heb ik bij Marja heel erg begrepen, het is communicatie, het is begrijpen, het is kwaliteit van zorg. Begrijpen wat de cliënt die boos wordt of gaat slaan of gaat schreeuwen, wat hij eigenlijk probeert te zeggen. Dat je probeert te begrijpen, hoe moeilijk het ook is, wat hij jou wil aanduiden. Dat hij de dagactiviteiten niet leuk vindt, dat hij verdrietig is, dat hij een dag thuis wil blijven, dat zijn cavia overleden is, dat doet er niet toe. Maar dat je probeert te begrijpen wat hij jou probeert te vertellen. Dat is denk ik heel belangrijk. En de hulpvraag herkennen. Wat ik in mijn workshop, ik ben een tweetal workshops geweest, en dan gaat er iets mis en schiet je in de beheersing. Of probeer te begrijpen, probeer het op een andere manier op te lossen. En dan wordt het spannend, zei iemand. Hè? Je moet dan lef hebben. En ik was de workshop over een cliënt die nu op de boerderij werkte, die doof was. En je kon in het begin van die workshop kon je zien, ja, hoe spannend het kan worden. Hè? En dat ik voelde het bijna, ik weet, mevrouw Hulleman, ik weet niet of ze hier is, Hermien. Achterin. Ja, hè, dan ik denk, jongen, er waren een aantal mensen afgehaakt in het team en daar sta je. En dan moet je toch kijken of je het op een andere manier kan doen. En daar is echt lef voor nodig. Er is creativiteit voor nodig. Vertrouwen in elkaar. Gesteund worden door je manager primair proces. Ik heb Hetty van dichtbij meegemaakt. Je regio-directeur die er ook voor gaat en die echt de nek uitsteekt en probeert om het anders te doen. En dat leidt tot enorme successen. En voor Marja is dat in een vroeger stadium zo geweest. Vertrouwen. En als het dan lukt, is het natuurlijk verschrikkelijk mooi. Want als ik die filmpjes, de YouTube-filmpjes die er getoond zijn, er zijn mensen die de tranen van in de ogen krijgen, ouders die enthousiast zijn. Dus dat zijn zulke mooie successen die we met elkaar hebben gehaald. En we zijn met die campagne bezig. Marjolein, mag ik wel zeggen, die heeft gezegd, ja, we kunnen niet alleen maar roepen, we moeten er ook echt mee aan de slag. De architect, en ik wil even een applaus voor Marjolein. Marjolein. Yeah, altijd goed. De architect van het stellingenspel, de vliegers. En sommige dingen vind je misschien te of zo, maar het hele jaar lang in BOPZ-commissies zijn we ermee bezig geweest en hebben we erover gesproken. En dat is Marjolein er idee toen ze bij me kwam. Ik denk, nou, campagne. En Artwin die vond vast ook niks, maar we hebben ons laten overtuigen. En we zijn aan de slag gegaan en we staan nu hier. En een heel jaar lang zijn we ermee bezig geweest. En ook al was er maar één van die situaties dat een cliënt van in afzondering, geen leuke dagactiviteiten en nu in het bos werken in Apeldoorn of andere situaties, al was maar één van die cliënten gelukkiger geworden, dan was het hele jaar, Marjolein, waard geweest. Maar we hebben er tientallen, honderden
bevrijd. En die hebben nu een ander leven of andere dagactiviteiten. Dus dat is van jullie een enorme prestatie. En daar mogen we gewoon trots op zijn. En dan was er maar één gelukt, hadden we ook al die inspanningen moeten doen. Want dan hebben we in ieder geval mensen gelukkig gemaakt, in mijn ogen. Ik vond verhaal van Willem van, ben ik verantwoordelijk voor iemand anders? Dat vind ik ook heel mooi. Dat is echt het zorghart. Hè? Ik bepaal wel en ik moet zorgen dat jij geen gevaar hebt. En dat is natuurlijk iets wat in ons allemaal zit. Ik ben zelf ook ooit arts geweest en dan voel je... Hè? Maar dat is natuurlijk niet zo. En dat moeten we echt afschudden, dat wij verantwoordelijk zijn voor het geluk, voor dat het allemaal goed gaat. Ieder heeft zijn eigen verantwoordelijkheid en natuurlijk moet je ondersteunen. Maar dat is denk ik heel erg belangrijk. Probeer ruimte, hè? Dat vind ik fenomenaal om bij na te denken. Geldt trouwens ook voor jullie, hè, voor personeel, dat je ook probeerruimte moet krijgen. En ja, daar kun je mij op aanspreken en ook de regio-directeuren, dat je ook probeerruimte krijgt. En David, hè, die met een fik bezig is in Druten, hè, die is voortdurend bezig om probeerruimte, om voor CCC te werken, ondersteund door Marja. Nou, en dat zijn hele spannende dingen met ouders en brandinstallaties die kapot gaan en allerlei toestanden, ramen. Hè, maar dus daar moet je ook echt... de probeerruimte uitzoeken en lef hebben. Dan, de laatste twee dingen. Ik wil nogmaals jullie enorm danken. Iedereen die dit georganiseerd heeft, maar jullie voor al je werk en aan alles wat jullie bereikt hebben. Het was een oproep voor intelligente ongehoorzaamheid. En ik zou bij deze, dat zei Jaap, jullie echt op willen roepen. Wees ongehoorzaam. Wees creatief. Doe dingen die, die ik allemaal niet wil weten, maar, maar als het voor de cliënten is. Ik had laatst twee regio-directeurs, Keesje Roland was dat geloof ik, die is nogal ondeugend, Roland Stavrinis. Zei Kees, nu moet je maar even niet luisteren, want we gaan dat en dat doen. Ik denk, nou prima, ik weet het ook niet. Intelligente ongehoorzaamheid, roep ik jullie toe op, als het maar altijd vanuit die ethische drive is om het goed voor cliënten te doen, om cliënten vrijheid te geven om ze gelukkig te maken, want we zijn alleen op aarde om te zorgen dat de mensen gewoon gelukkig zijn. Nou, dat is eigenlijk mijn oproep, dus intelligente ongehoorzaamheid en Marjolein en al die andere mensen om je heen, maar in jou wil ik toch zeggen bedankt voor alles wat je bedacht hebt en wat we uitgevoerd hebben en jullie dank voor al jullie inspanning. En het is natuurlijk afgerond de campagne, een anderhalf jaar, maar we gaan gewoon door met elkaar, hè? En het heeft ook Zierenlo verbonden. Het heeft ook regio's verbonden. Dus daar ben ik ook heel blij om. We zitten niet over geld te praten of over formatie. Wij praten over zorg en over inhoud. En ik vind dat heel inspirerend. En dat is ook veel. Dat is waar we voor op aarde zijn. Niet voor een budget.